Normaal gesproken vind je schollexers langs de kust of in het weiland, maar we zien ze steeds vaker in de stad, zoals hier in Assen. En op een plat dak met grind kan je ook prima eieren leggen. Nou, daar is hij. Alvast een kuiltje maken. Hopelijk binnenkort een broedende scholekster. Met de groeten uit Assen. Man Visarend is na een lange tocht uit Afrika in de Biesbos gearriveerd. Hij vliegt af en aan met takken om een groot en stevig nest te bouwen. De Canadese gans doet nog een poging het nest in te nemen, maar die maakt geen schijn van kans. Met zijn scherpe klauwen weet de visarend de gans op afstand te houden. Zo, die komt niet meer terug. Vrouw arriveert ook op het nest. Man heeft een vis voor haar gevangen. Om in de stemming te komen. En dan... Ook bij de visarenden is het lente. Vrouw Steenuil broedt op 3 eitjes. Man die zorgt goed voor haar. Een lekkere rups. Ook nog een fijne woelmuis. En een vette regenworm. En het mannetje bewaakte ook nog eens de kast. De bosuilkuikens horen iets wat ze in hun jonge leven nog niet eerder gehoord hebben. Mensen. Het is tijd om geringd te worden. En zo met een glimmende ring om de poot nog even bijkomen. Maar gelukkig daar is vader. Met voor de een jonge hazelworm. En voor de ander een muis.